Ja, dat kan zelfs maar een paar mensen wezen, maar dat kan ik een heel groot tal mensen wezen. De kans dat er Joodse mensen zitten hebben, die is net zo heel groot. In elk geval net van de Joodse gemeenschap in Haas. Daarvan is eigenlijk de hele gemeenschap is eigenlijk omgekomen in de kampen. Een grotere kans is dat er gewoon jongens uit Haas, Mali uit Haas, of die directe omjouwing, dat die daar zo nou en dan eens onderdoek zitten hebben. Dus bij onweer konden de onderdoekers via dakbrug nog vluchten over de daken. Het gevaar weer dat zij oppakt worden konden en dan van werk naar Drenthe of naar Duitsland vierd waren om daar te werken. Boven elk bed wie een stiel en gewicht. Dat hing het onder een katrooltje en zo konden ze elkaar alarmeren bij onweer. Ik denk dat Jonkman meerdere jongens gewoon tas zijn had van het dreigde de gevaar, het dreigde er een razzia of zo wat, dan kan je hem hier wel een nacht of een paar nachten kan je hem hier school houden. Die komen net met informatie gewoon omdat ze die informatie net hebben. Jonkman zelfs had er eigenlijk nooit wat over loslitten. De hoop is eigenlijk nog dat er toch nog onderdoeken zelfs, of die kans is denk ik groter, dat er nog nijbesteden binnen die van de onderdoekers weten die daar zitten hebben, die daar nog wat toe zitten kennen. Het eerste wat dan van belang was, dat ze wisten van welke onderdoekers waar onderdoekt zitten. Ja, de oorlog was nog maar krek voorbij. Dat er een oproep in de kranten kwam, in de Vrije Hartlinger, om zich te melden bij, net het onderduikbureau, maar het opduikbureau. Mensen waren van onderdoeker, waren ze opdoeker. Daar komt het adres Schritsen nummer 1 spietig genoeg net in voor. Nee.